de Kom Suriname Consciousness Movement. Iedere tweede en laatste zondag van de maand. Een radioprogramma via radio SRS Pigipoa. Arki en Leri Salifu Historia. Be Umpopo en Pewe Collectionam Ching. Een heldere bewustwordingsradioprogramma met als presentator Kenneth Sloten. Iedere tweede en vierde zondag van de maand op Pigipoa SRS. Papa Anton de Kom Suriname Consciousness Movement. Vanaf zondag 14 april van 5 uur 's middags tot 6 uur 's avonds via de SRS. Goedemiddag, dames en heren. Lobiwang. We zijn er weer. Vandaag zondag. De tweede zondag in de maand juni. 23 juni om goed te zijn. We heten ieder van harte welkom aan de radio. En wij vangen ons programma aan. Zoals gebruikelijk moeten wij onder de aandacht brengen dat er geen mogelijkheid bestaat tot bellen. Maar dat luisteraars wel kunnen reageren. En de reactie op onze FB-page of op ons e-mailadres geplaatst kan worden. Het kan zijn een aanvulling of een opmerking waar wij iets aan hebben of waar wij iets mee kunnen doen. Het e-mailadres is padkmovement@hotmail.com. Ik herhaal padkmovement@hotmail.com. PADK is dus kleinletter. En onze FB-page, dat is Suriname Consciousness Movement. Dank u. We hebben in de studio vandaag weer de leden van ons radioprogramma, mevrouw Helga Fredison en brother Ronnie Schaal. Ondergetekende is Kenneth Sloten. En de mensen die onze programma's tot nu toe gevolgd hebben, die weten dat we het programma aanvangen met de bijdrage van zuster Helga, die ingaat op zaken die meer betekenis geven aan de persoon Anton de Kom, aan zijn strijd, aan zijn leven. Informatie daarover. Mag ik uw aandacht voor Helga? Lieve luisteraars, ook van mijn kant van harte goedemiddag. Ik stuur de groetjes naar, in het bijzonder naar Utrecht hoor, want daar zijn ze altijd afgestamd. En natuurlijk kunt u ons ook volgen via Radio Boni en via Radio Paramaribo. FB Radio Paramaribo. Oké. Het thema van deze week is de gevolgen van het wegtrekken van de tot slaaf-gemaakten van de plantages en de consequenties daarvan.
De vorige keer had ik het over de contractarbeiders. Voor en na de afschaffing van de slavernij in 1863. En vandaag ga ik er dieper erop in. Ook het ontstaan van de balata, de hout- en de goudindustrie komt aan de orde. En natuurlijk de bijdrage van papa Anton de Kom. Luister met aandacht. Door de onmenswaardige behandeling van de witte opzichters die de slaaf-gemaakten kregen, maakten dat zij in opstand kwamen. Ze pikten het niet langer en toen trokken ze de bossen in. Hierdoor werd er dus minder arbeid verricht. De consequentie hiervan was dat de producten die op de plantages verbouwd, geoost en verscheept werden naar Nederland, afnamen. De concurrentiepositie van de Nederlandse bedrijven in Europa en de rest van de wereld leed hieronder. Nederland heeft toen als kolonisator van Suriname voor productiedoeleinden een model van slavernij toegepast. Nu moesten zij naar andere mogelijkheden uitkijken, zodat de productie op de plantages door kon gaan. De Nederlandse economie was daar sterk van afhankelijk. Toen kwam de kolonisator op een briljant idee om de tot slaaf-gemaakte Afrikanen die wegtrokken te vervangen met arbeidskrachten uit andere delen van de wereld, waar de Europese mogendheden het voor het zeggen hadden. Toen heeft men de Chinezen uit Macau laten halen om het arbeidspotentieel aan te vullen. Maar u moet begrijpen, beste luisteraars, dat vanuit een situatie waarbij de tot slaafgemaakten werden ingezet, dat men niet betaald werd voor arbeid. Deze mensen werden puur uitgebuit, gemarteld, gestraft, onderdrukt en tot in hun ziel getrapt. En onder deze omstandigheden moest men werken. Slavenarbeid noemt men dat. Met de komst van de Chinezen veranderde het patroon nauwelijks. Het verschil lag er hierin dat de Chinezen geen slaven werden genoemd, maar contractarbeiders, en zij werden betaald. Weliswaar niet voldoende voor de hoeveelheid zware arbeid dat zij moesten verrichten. De Nederlandse planters en bedrijven wilden op de Europese markt een voordelige concurrentiepositie hebben. En om deze positie te behouden, moesten ze de mensen die arbeid verrichten op de plantages onderdrukken, uitbuiten en tot slaaf maken. Ze mochten geen eigen wil meer hebben en ze moesten onderdanig zijn. Van fatsoenlijke arbeidsrechten was er dus helemaal geen sprake van. Dit was echt een verkapte vorm van slavernij. De contractanten die werden woest en ze kwamen in verzet. Dat was de reden dat de onderdrukkers naar andere goedkope arbeidskrachten moesten uitkijken. Libanezen, Britse koloniën, Indiërs uit de Nederlandse koloniën, Indonesiërs en later zelfs boeren uit Nederland moesten het ontgelden. Ik zal het nu even hebben over de boeren en de planters uit Nederland. Op een gegeven moment vonden de planters Suriname niet meer aantrekkelijk. Ze verkochten de boel, inden hun tegoeden bij de overheid en vertrokken. Ten einde raad probeerde Nederland het met boeren uit Groningen om het gat te dichten. Onder deze omstandigheden is de in Suriname geboren Anton de Kom als 18-jarige jongen gaan werken voor de Balata Compagnie. De arbeidskrachten
die het zware werk op de plantage moesten doen, waren daartoe niet meer bereid. De plantages gingen toen achteruit. En dit was het begin van de balata, de goud- en de houtindustrie. De plantage-eigenaren gingen op zoek naar een andere vorm van productie. Zo ontstond de balata-industrie. In de hout- en goudsector stonden er toen activiteiten. De jonge Anton de Kom trad in dienst van de balata-compagnie, weliswaar niet als veldarbeider, maar als administratieve kracht. En dat maakte dat hij geconfronteerd raakte met de mensonterende situatie waaronder de arbeiders moesten werken. Zoals lage lonen, mishandelingen en het ontbreken van tal van faciliteiten. Anton de Kom kon het niet langer meer aanzien. Er moest wat gebeuren. In 1920 vertrok hij naar Nederland en daar begon hij zich te oriënteren hoe men de arbeidsklasse kan organiseren. De drang om de onderdrukten bij te staan groeide. Als Anton in januari 1933 terugkeert naar Suriname, wordt hij ook geconfronteerd met deze situatie en hij begint een bureau om onderdrukte arbeiders gratis advies te geven. Papa Anton de Kom had al gauw door dat de koloniale overheid een politiek van verdeel en heers voerde onder de bevolking. Aan de ene kant tussen de inheemsen, de tot slaaf-gemaakten en later met de mensen die zichzelf bevrijden. En aan de andere kant de tot slaaf-gemaakten die in 1863 hun vrijheid kregen en de contractarbeiders. Ja, deze constructie lijkt een beetje ingewikkeld, maar ik kan je dus zeggen dat je dan merkt dat er verdeeldheid was. Er was versnippering en vijandigheid. De mensen die werden van elkaar gescheiden. Gezinnen werkten niet meer op één plaats, niet samen op één plantage, maar ze werkten in verschillende districten, zodat ze elkaar nauwelijks zagen. In Paramaribo was het anders, omdat het de hoofdplaats is en de mensen elkaar wel tegenkwamen. Het kantoor van Anton de Kom was in het centrum gevestigd, dus hij kreeg van allerlei kanten bezoek van arbeiders met het verzoek om advies en ondersteuning. Tegen die achtergrond besefte hij dan ook hoe noodzakelijk het is om al de mensen in het land die verdeeld werden, zodat men over ze kon heersen, te organiseren en tot één volk te maken. Dat was de nationale gedachte die de jonge Anton de Kom koesterde. Maar wij merken, zoveel jaren na hem, dat die noodzakelijke eenheid en bundeling er nog steeds niet is. Er is weliswaar een samenleving, maar niet naar het model van Anton de Kom. Dit is nodig omdat de toekomst van dit land en het volk daarvan afhangt. Daarom is het belangrijk dat wij ons moeten verenigen als één volk en gebroederlijk met elkaar omgaan. Dank u wel voor uw aandacht. Dank je wel, Helga. Weer heel spannend en leerrijk wat je brengt. Elke zondag weer. En ik denk dat je voornamelijk de scoropching moest enorm voeren naar informatie. Zodat je kan plaatsen informatie in alleen dat je kiest over een historie voor een kondreja. Dan vraag ik dan broer Ronnie om direct van wal te steken met zijn deel.
Ja, grantang brada Kenneth. Lawe barala de arkisma funo so serefina tu ini wishwiti kondre sanang. Nanga de arkisma funo ini tata kondre de arki via radio boni nanga FB radio Paramaribo voor Ricardo de Sousa. Mino kan bigi a programma disi mi onderdeel fu nog giwa bigi versteri. Fos mi bigi nanga mi onderdeel, nogmaals, mi giwa bigi versteri of uno giwa bigi versteri na Jaircino bigi boy Russo strike. Die knocking opponent Alan Crowder in a Ultimate Fighting Championship trade in Fayette, Greenfield, South Carolina. En dat bij de Amoro at tweede na sa knockout ini aswar gewegklasse dati. Bigi boy Russo strike sorgutaki Alan Crowder si ala den stersa afvanudu direct fu nyame kerstfeest dia kong. Dus dat we gi ala grani ala bigi na bigi boy Russo strike ewe verstering naga bigi prestatie di sipe apoti sanang bakata pamata apot sanang bakata pa wereldkaart en datu afvanudu. So srefi Jair Chonenfa di nanga bicycle race in a UCI Festival of Speed in Texlerstown, Pennsylvania, in Sosrevi in de Verenigde Staten, tapa 200 meter sprint, teka eerste plaats. En mi ook baka tapatori fu Jair Chon en Fa, omdat hij nou waf de helden voor ons omzorg in de gaten, waf de jongman voor ons omzorg in de gaten, die epot sanang, ekatapamata en a gedrevenheid voor a jongster naman die si, me volle gama me lees net tori van mankba en dan nasanisa umuswarder. En dan mo konta pu wan jaja uma sa etemre wan teachak ba atapuna pasi en dan me abe over atletiek en a jaja uma fundisi di estukana ini Adams State University in Colorado ook to ini Verenigde Staten. En dan me abe over Sunayana Wahi. En adjaja jong umadisi die geboren tapu 14 Augustus 1990. En zoals er voel ik voor dan abinode 28 jaar en otap 29. Een specialiteit voor Sunayana. Een specialiteit dat tapa 100 meter. En zoals er ook tot tapa 200 meter. Maar we volgen umadisi want tijdje ba. En de prestatie ving dat de onopgemerkt. Dat we lukutaki sinds 2015 een vestig waar de kort ook toe tapa 100 meter en een wakking along in 11.71 in Albuquerque in Verenigde Staten pe hij neemt deel na de wedstrijden die zie. Want prespari sanisan de taki den jaja umari zijn met kwetsa den kafesi de jonge helden die voelen dat de kafesi zo schreef je naartoe de nou bereik den piek eten. Maar we moeten het onder aandacht voor de jongen voor zodat den schrijf je abiwang een rolmodel. Personaina schrijft etaki in een vroeg stadium des maffen en familie kon je taki op een bepaald talent omdat abe loblong. En inasana de kon stimuleren morofara zo abe kan kon begin doen aan atletiek. En ons schrijft je pete aan atletiek schrijft charengo. Sofara tak akon doro so schrijven in de Verenigde Staten. Hij volgt een studie in geologie. In 2016 in Rio de Janeiro. Jammer genoeg na Olympische Spelen dat hij aan de halve finale omdat hij atensa ameki ateno besari fu abeng kondoro a halve finale. Maar nou uma disi a uma nou jaja uma di in netans dong winsto tegenslag meeting aan netans dong. Zo schreef hij in 2017 een verbeterde record als een record op 100 meter en dat lomme in 11.42 seconden. Een record is hier bij de tapu neng voor Kirsten Nieuwendam sabelomme in 11.68 en een record dat bij de zede tapu neng tap 2012 hebben de tap neng voor Kirsten Nieuwendam. En Sunayana verbeterd haar record in 2017 en dat jaar komt op 11.42.
Nou na Ouderstuur, Bolivia, en dat wordt taki over juni 2018. Israël bevindt zich bij de teleurstellende 6e plaats die a bereik. Maar if me lees de omstandigheden onder sabe verkeer, voor sabe kan kon nemen deel naar afspelen dat in Ouderstuur en Bolivia, dan de gevolgen bij de taki abe akwantum si vermoeiende reis. Alla de staan het compleet een rol, zodat hij in prestatie akon door het pas 6e plaats. Maar desalniettemin, we vinden toch een boom prestatie, dat hij tandwing best door atap de onderdeel sa eilong, zowel a 200 meter als zowel a 100 meter. Abedoelende dat ik in mijn bijdrage sa mijn leven, dat uno abeng alleen over sporters, maar we hebben ook over Pokumang, akan de leerkrachten toe die leveren een bijdrage. En die we een confessie voor vestig aandacht. Lekker sa denk je voor papa de Kom de taki, unam vergit desma funu, unam vergit de helden funu, die sorun apasi die leveren een bijdrage. En de jongens maar funu die kom op nono de, sowieso leveren een bijdrage. Ini sanang fu pot sanang atapa werekat fu sorgron tapotaki sanamang sirefi ulayang talenja en de amus desotaki zolang de omstandigheden de accommodaties en verbeteringen kon in de pistorie dati zodat unu a jeugd funu de sporters funu onder goede omstandigheden we zitaki. Ja, dat de bereik prestaties. Want je ziet dat je de trainers dat ik is naar Dorosee, naar voor professioneel training en die prestaties die blijven niet uit. Omdat die in ayari disi, dan usataki unakatak wan tackle maar Sunayana no bereik al limit sa abe muslong voor de Zuid-Amerikaanse Spelen in die ayari disi. Den strenge eisen voor atletiekbond. Pe abe geven aan selfitaki. Alweer long bereik al limit omdat de werkomstandigheden onder ze abe moest trainen. Dan hebben we in een voordeel. En ons sabi taki te long winti. Alla de staan dat die weersinvloeden kan een heel belangrijke rol spelen. Of een play een belangrijke rol. Dus dat is er niet geselecteerd voor benemen deel. Waardoor een Miguel van Assen nangaren so John Ayuwang nemen deel naar de Zuid-Amerikaanse Spelen in Peru. En pesanan srefi mekwan boombeurt, want van Assen zowel en John Ayu die win go to nanga brons atap de onderdelen zwemmen en van Assen usabe tapu hing stapsprong en dat na in tranga pisi. Maar Sunayana is dit blijven zitten. Ano selecteer, maar dat toch afwentaki Adume in de Verenigde Staten in een state twilight meet in New Jersey. En nou een internationale wedstrijd en in een sam weekend dat hij in Peru, dat Sunayana long in Jersey, Verenigde Staten en win atapa onderdeel ving, tapa 100 meter en in een tempo 12,3 seconden. Sunayana zegt tegen Notaki, nono de focus. Dit op de Panam Games sa offende plaats Pan-Amerikaanse Spelen sobong. Die offende plaats op 26 juli naar 11 augustus. En dape awan potsa na baka atapu tapa wereldkaart. Awan potsa na awan dragen sa na uit. En aba overtuigen dat die gedrevenheid die zie voor Sunayana blijft niet onopgemerkt. We volgen, maar umusu voor tjade soortus maar die de sporters van die konafesi. Omdat kan de zo'n teme abafiri taki, zolang de no leveren een prestatie, dat in een noti. Pas de een prestatie lever, dat je een sani, maar de sporters van die train keihard, de stuka de train alle day. En na sandat ook toe om ze tjaren onder de aandacht voor de jongwang voor de sabitaki. In Morocco, if you want bereik het doel, in Morocco, in doe best. Voor bereik het doel en dat nou was dan niet. Want Sunayana zegt pot een mooi filmpje vindt op YouTube. Pe power de jongwang voor ons voor uno.
de kan luka film voor Sunayana op YouTube. Te abwa mooi boskopo de jongen voor no page stimuleer voor zorgen taki. Nanga you talent say abi omat sa ay taki to taki talent lai in sanang. Maar nanga juiste begeleiding enzovoort. Dan weer doro unsa doro pumus doro. En mi aba overtuiging to tak dalek den komodo de Olympische Spelen zou doro dalek baka nang mo doro. Nanga den sporters dis zou abi. Daw aba overtuiging dat sanang zeker om met een boombeurt en zeker atap den speler dat hij ook kontroleert baka nanga medalje die sanang. Dus nanga a bijdrage disi samili voor committee adjaja umadi Sunayana Wahi dan mi une konder onderuit voor takwam cintori ete. En atodi sami sa uwan tsaka fesina disi dat ufene jammer dat die wan voeding jong wan funu sang levert in teamverband wan prestatie en door communicatiefouten a decoratie veng no godoro zou we vinden erg jammer maar desalniettemin a bijdrage voor Jorginho en Wijnaldum die a levert samen nga in team Liverpool pe apot sanang baka atap a wereldkaart voor toon asanang vragen voor zorgon tapu tak sanamang ap talent en nou sanisa umus kuster jammer tak a decoratie veno godoro door communicatie asan na wakabung en alade sanat na sosol les saweleri en ook toe lekifa Tyron Spong doro ay potsan ng atapamata nuno de jasino bigi boy sef potsan ng bakatap a world card dahil chon en fa potsan ng bakatap a world card da efu ter ala den stani of wet ter ala den bungsan disi sang de sporters fu el lever da umus de trots atapak konda disi in Sawelibi de trots en mi want tapu mi bijdrage nang aboskopo disi aboskopo dis takso wiki no brada nanga sisa fumi deng dino puru asribi krosi fu katibo asribi krosi fu deng di pina den grawang fui te komiti den baka piking fu sempre den piking dino wani sosrefi no sabi fa fu puru akatibo sribi krosi fu 400 yari kaba che we begi sai si anana kraktikoni sabi fu yepi wiki deng fu puru akatibo krosi de chari soso fromu fuka nanga Jakarta wiki deno setaki grand tangi brother Ronnie grand tangi laatste pisi mikis kepo fel femen pegi eerlijk nagoroski abe mooi me denki daki de arkima ook toe de chari apisi dati gue en denken baka inderdaad humus wiki omdat we zien dat die boef uru sang desma di katibo a people disi do liba baka creëer ini asrana libi makandra en libi tenanga di futi de ete motegi era brara tidena 24 juni 23 juni sorry en kotak baka 1 wiki ongeveer dan abi 1 juli en 1 juli na lekwa usabi askutes ayari di sina 151 jari sang 1 juli 1863 bevinden plaats dat die een kolonisator bevinden van Odofoschaf slavernij in Israël naar de Nederlandse kolonies af.
Maar even lang sang afschaffing dat vindt plaats. De potunu tapu een verkeerd foto. Daarom is het dat 1 juli sang we 4 jaar zo in Suriname, we hoor feest. En een feest day. Althans, een feest day voor UNO. 1 juli zou we horen na een feest day voor de smadi be katibo UNO. Omdat tapa day dat die de kies UNO. De kies de biggest mafono. Ano allemaal natuurlijk. De kies de biggest mafono. En de bepoti sma onder UNO voor jeb ding voor kies UNO. Is dat beter? En dan mek je dat je sommige jaren bakadati sma de ete de wera katibo krosi. Sma de ete sang eroko onder bakrabasi. Sma de ete die voer opdrachten voor bakrabasi uit. Sma de ete die evidence heeft geroepen voor verdedig a belang voor bakrabasi jaso in Suriname. Sma de ete die wanneer tak bakrabasi moest kom baka voor katibo a kondre disi, voor controle a kondre disi. Sma de ete die wanneer tak de gudu voor a kondre disi, no moest de ten behoeve voor de alibi makandra voor Suriname, de ching, de baka piking voor a kondre jaso Suriname. Maar moest de ten behoeve voor een kondre in Europa of een mogendheid in Europa. Brada Ronnie, Sisa Helga, Brada Edwin. Dan apoyuma voor you die chari die de bakan na jaso a gross king. Omdat ay taki na nga uno, ay taka nga grond tapo. Taki akatibo krosi na dat ay kirunum. Umus lus en troe. En umah bromeng ef naf miwang. Ef uno an bromeng u bereng. Maar una angewan presi zodat die ook kan schenken. Vernietiging. Pure na itapu. Want nooit ano ka de bunsani. Lukumo sorry. Mitaki ayari samsa baka 1 juli. Dami me ko opmerking. Dami dak we do precies like 1 juli na een blakamande. 1 juli aan een blakamande. 1 juli na een day. Je moest herdenken aan afschaffing voor slavernij. Maar inheemse unkarde ingi in Suriname. Inheemse bij de strafutu. Dus de is schaf slavernij af. In 1863, 1 juli 1863. De is schaffen ook toe afge de Libisma dati. Sambede de eerste strafu tap adotija. Sambede ook toe de eerste verzetstrijders tegen slavernij en bezetting en uitbuiting. Dus daarom me etaki brada Ronnie. 1 juli 1863 aan Keti Koti. Schreef. Want a Keti no begin. A Keti Koti no vinden plaats op 1 juli 1863. Op 1 juli 1863 formeel afschaffing voor slavernij kondig af. En men benadrukt formeel. Omdat in werkelijkheid hebben de travasie. Maar aketi bekota fesikba. Aketi bekoti onder de verzetstrijders voor de inheemse. Met reden bij die a koloniale overheid sabewani katibo a kondre disi, bezet a kondre disi, voor chasma kona kondre ja, voor drijf de inheemse weg uit a kust. En if a man voor ruim de op. Dat na historie van kondre ja. En met tak verleden, in lees dat in een geschiedenisboek. Maar aten doro noya, dat ons schrijf a geschiedenis voor a kondre disi. Atendoro noya tak u gidem chinfu unu aleri di de muskisi over den kondre. En op de tek moro abra fusasma echago giden. Fu leri tak na disney. Da aketi kot dape.
Maar nou een nieuw keti meki baka. De chas makmoto abra blauw watra. Afrika. De mekdens marati tot slaaf. Chakong. Nanga keti bigi keti chakmoto uit Sipi. Kong asranang. Nanga trapresi fu grondtapu. Mau abe over sranang. Dat is marati nanga keti na de neki. Nanga keti na de futu. Nanga keti na de anu. Abundat grondtapu sabi. En abundat we memeren tapa de futi de. En daarom met aki. 1 juli ano Keti Koti. Want feti en dan Keti Koti ai. Dat die a Keti Koti. Dat de biggest ma fu ono. Komo tot op de strafu per nasi. De tek de egi free in anu. Awet man kar de loe. Tak de loe. Maar meer tak ano loe de loe. A gwe de gwe. De vrides revi. Dat na Keti Koti. En hoe moest vereenzelvig 1 juli 1863 na ala den jari 151 jari abaka. Tak na Keti Koti. Dat ano Keti Koti. Dat bede on fasi fu belaser desma sa de man be onderdrukt in akondreja na ala den tra Nederlandse kolonies. Met de ma wan lezen taki. De Nederlandse kolonies bede de principe onderdrukken bede amoro rituang. Amoro agressief wang. En dan mek die aduur we luko ateng vanaf bewijzen van spreken den traktaat teken tussen a koloniale overheid na den brada fono in Abusi. Committee 1863, 1 juli 1863, de luko om een temp sadape, bijna 100 jari. Sadape. Voorzie, je kiest een formele afschaffing voor slavernij. P. Engeland, na Frankrijk, verplicht Nederland voor Nogosodoro. En dan doen omdat de bevindt dat de onhumaan, maar de bedwing omdat de vindt dat Nederland de na slavenarbeid in Suriname bezig, waar de in een voordelige concurrentiepositie. En if we verstaan abus kopu, sasisa helgatja boom, dat we shitaki, dat na een reden zeiden met de man pas de model Ibriuru aan. Want eigenlijk de man godoro na katibo, eigenlijk de man godoro na strafu. Maar omdat die buiten wacht, je de oneerlijk bezig. Want in een arbeidskosten als zodanig, waardoor je concurreert oneerlijk, tapa woyo, dat je mij pot drukt op de man, dat je mij chari afschaffing voor slavernij. Brada, sisa, dank Suriname in attendati, verleent Hans en spandiensten. Fumek trasranamang, sha san lek Manspasi. Sha de lek Keti Koti. Ma de dat na bede Manspasi tu, brada. Manspasi wantaki de poti free. Den gi free. I go in vrijheid. Maar if you look at emancipatieregeling, staan de wet ma meki, Sambo de van kracht vanaf 1 juli 1863. Nee, je op geen enkel moment ab betrekking tapo den tot slaaf-gemaakte zijn zogenaamd bekonfri. En met dat zogenaamd, want zogenaamd de bekonfri. Want we lezen dat je de moet beroko 10 jaar ete onder staat zo zeg. De ones hadden maar bij controle. Beroko 10 jaar ete onder staat zo zeg. En dan we lezen dat je de massa de man chakon voetap de olo hier en daar. De kaarten contractarbeiders. Ook toe naar onder verkapte vormen voor slavernij. Dus maar dat moest beroko. Nou dat we die aan oude een Nederlands koloniaal systeem bede.
overheid abede in akondreja. En we gaan dat stranamal minataklik minangayu. Want minangayu nooit no boudweng. Roko ser den srefi. Seri de sil. Gia onderdrukker. Fu onderdruk trouwang. En we zien, en dat ben ik met taki, uno bereik Manspasi ete. Omdat men zien, dat ligt van Abbasia, tap den pernasi. In een strefi ama sabitak amane dubong. Maar zo fu behou, a soort positie, taki a meester lobby you, en imag nyang na bakagadri fu a meester, en inaf sweti ini de velden, en jusref nekis langa wipi, dat je wip trouwen. En in die verkapte fase voor slavernij, daar staan dat godoro. Teleki, de man kies uno, dat de man introduceert vormen voor zelfbestuur, zelfbeschikkingsrecht. Zogenaamd, je mag op je eigen politiek mano, je mag op je eigen politiek partij. En dan weet je dat etnische partijen ontstaan. Voor sang. Voor pas toe. A verdeel en heers. Sa kolonisator beïntroduceer. Voor handhaaf dat die. Voor koor you. Dat lukt dis na you free. En jullie na you free. En je moest vieren. En jullie na Manspasi. Weri mooi krosi say abide go tapastrati. Gonya Manspasi. In juli 1863 no bede Manspasi. In juli 1863 na voortzetting voor Katibo onder ons sluier. Dat na sa papa Anton de Kom belerunu. Dat na sa a beweging voor papa Anton de Kom leer unti de ook toe. Dat 1 juli 1863 en alle trade 1 juli na en baka commit 1 juli voor Tamara ano Keti Koti ano Manspasi maar na afschaffing voor slavernij, gewoon formele afschaffing voor slavernij. Dat we gomoro fara brada. Ook een takje over emancipatie. If let volk voor akondreja. Bolukatori. Dat we je ofara de verwijderd voor Manspasi. Want toen de geëmancipeerd. Akatibo krosi. Uwere ete. Akatibo denki u abi ete. We nya unsrefi. We broko unsref saka. We har unsrefi ga grong. Lek va krabu e har krabu. Die wan komoto uit wan bari. Go baka ina bari. Na akatibo pot dati gi unu. Na akatibo pot dati inu verstand. Na akatibo leer unu a kulturu dati. Brada. Tanga sisa. Akatibo leer unu. En de politieke setbasis sa de man be abi. Baka sa ube waka. Be leer unu ook toetak na dat neng. De religieuze setbasis sa de man be abi. Be leer unu ook toetak na dat neng. En u moest be dit tevreden. En u moest be acceptering. En u moest be verzet unu. Dat na ook to a reden, zei de mexmasa e verzet de populair in Suriname. Sma sa e sorry you, tapu righteousness, tapu presi, de populair in Suriname. Is op suma de populair. Sma sa e fool you. Sma sa e charigo naki ede. Want einde van rete luko, next nota abragi you. Maar de soigi i krachti, de soigi energie. En de poti fu du densani. No one broke in a bow.
No een straat in een mekkie. No een werkgelegenheid no creëer. No een oso. Next. No een atoso. Meloba singi fa boy. Paulus Dameni. Pamai singi Roko de Fudu me Peking. Troe watra game me Peking. Pe mama srana etaki. Inyaf mi doti. I dringi fu mi watra. Luka winti say wai. Fiu kan harwan sweetie bro. Luka song sa escheen. Die e brenki u bubaso. Onde yon soort puyo masante de bakar nano. Ma singe takangay to. Ja, ik takangay. Ja. Da singe taki. Pe yubede. Mama sranay aksi. Pe yubede. Di mewe fanodo yo. Pe yubede. Ibe je bouw den skoro. Ibe je mek den wet. Voor verbeter a sociaal-maatschappelijk libi. Ibe je creëer omstandigheden voor verbeter a libi voor alade. De je piki daki nee mi no bedape. Of je piki ja mi bedape. Mi bedape ya di de skoro be musbouw. Mi bedape di de oso be musumeki. Mi bedape di atoso be musbouw. Mi bedape di ube muspur den bigisma. Pur den uit den tiforu na lansi grong. En chadengo moro betre presi. Ube de dape ai. En dat na we gwa Manspasi. Ma anosari. Umus godoro. Want unodoro ite. En if we mix makoru no brada. Unodoro. If we mix makoru no. Unodoro sresrefi. Ko stapa face. Sawe face tap Manspasi. Minotaki. Trawiki de man on face. Sranama lop face. Dus a face to face. Mamotanta ken ala day. Zodat alles ma de jeremi kan jering. En men hopen dat autan abaka wan day na wan sma in en ton. Voor sabitak na a face voor a wetman je vier. Pe a wetman overwin de verzetstrijders voor UNO. En pe a figi a verzet voor de verzetstrijders voor UNO. Voor pe a figi dat die poti ondra mata. Da uneshi dat moro. Dan a dif en weshi. En a dif en we vier. Saranama mus opo. Den pura katibo krosi brada. Nanga sisa. Den pura katibo krosi. A kondre disi. Tu karis ranang. Naf deng. En nooit moro. A kondre disi. Mustro eigendom. Fusma aan de Noordzee. Brara die de wet man konja de Europeanen konja de man komitisma. Unkar de ingi. Maar in de boeken de man schrijven. De man ontdek Amerika. Faya ontdek wan presipes madekba. Fa. Toch de leren asanda tap skoro. Midis donja. Mi leren a skoro. Mi boy. Leren tenanga no etena skoro. Zou tak we do. Dat 43 jaar onafhankelijk. 43 jaar onafhankelijk de Chinfunu en leer het op skoro. Columbus ontdekt Amerika. 43 jaar onafhankelijk. We vier Manspasi. We vier Keti Koti. Terwijl na 1 juli. En we zie 1 juli le Keti Koti. Want we gwa kwaku. Als standbeeld staat man bij 100 jaar afschaffing slavernij. Dat de man bij een standbeeld. Zou een Suriname meki. Dat de man poten tapa uku dape. Tapa stonfutu. Dat dape we go potkrans. Dape we go begi alla soort begi. Et troe watra. A jare dis o mek me bre 51 jaar. Zou we doen dat? Dat u de 43 jaar onafhankelijk. Sheng. Dan
Daarom na kuno verstaan schreef sante kuno fos dati. Sante kuno fosa onafhankelijk. En op uno verstaan schreef sante kuno fosa onafhankelijk. Fawo verstaan sa ete kuno pe ude, pe uknapu en pe umgo. Woman verstaan dati? Wani verstaan fosi po kumoto. Wani verstaan fosi sambede fosa onafhankelijkheid. En na draai pari. Ano para boto? Draai pari. Te contra koers. Zorgo tak de chifuno en leer trasanino. En dan meluku ala den geleerde in a kondre. Vanaf IOL, Instituut voor Leraren. En met geschiedenisleerkrachten. En met studenten. Den CPI, nanga den Pedagogisch Instituut. Sa ay mekis maklaar voor gidem chin voor lesa skoro. Da fayo giwam chin les na skoro. No de weter IT klas. Tapu a lager onderwijs. Da baka de IT klas na IT yari. Da in een mekwan Suriname ete. Luko gimino. If baka IT yari. Ap chin sa e begin a eerste leerjaar no sabi skrivi na plakay plaksani. En een systeem de tak baka IT yari da amangona a vervolgonderwijs. Da if baka IT yari in een mekwan Suriname ete 43 jaar baka onafhankelijkheid voor 25 november 1975. Dat zou taki udo. We 4 1 juli ete, we hoor feest. We troe wat ratap 1 juli. O mag troe wat ratap 1 juli ya. Maar sana mofo die we gya wat rato troe. Sana mofo die we giden grani gisa we troe a watra. Sana mofo die we giden te we troe a watra. Na pardon we accident. Voor a fasi fau chau srefi. Of na shen una abi. Voor doeleki na power ding. We doelek we power ding, maar ons heb niet eens pomgo power ding. We go power ding na asani dia wetman potigiono. Na wetman knapel lafuno. Hi. Tego takang da lafu muki. Want in een atelier denk ik dat jij bent ook een van die domme. 43 jaar baka onafhankelijkheid. De score voor uno ne produceer Suriname ete. Tama kwanta score. Ama apo een diploma. Damai goroko. Da kanta kama fenroko alanti. Akanta kama fenroko in wan gewapende korps. Akanta ka man fenroko in een verpleging. Akanta ka fenroko in onderwijs. Akanta ki a fenroko in een bedrijfsleven. Maar kan ook totaki a tro een eigen baas. Me denk dat me op zo goed alle mogelijkheden die de. Paka 43 jaar. Da ala den smadati sa ego no in een arbeidersmassa. A arbeidersklasse die ego roko no desranama ete gideng winti wailanti pai e gelde ete gideng peme roko da peme mos nyang de van toepassing ete nepotisme de van toepassing ete regel mi brada regel mi sa regel mi mati. Corruptie de van toepassing ete. 43 jaar bakadati. Vakbeweging in akondre e karoko man kastrati voor politiek ede. Maar ane forum aroko man voor de wan Suriname. Voor potens kouru onder aroko voor bouw akondre Suriname.
En even lang zou de onafhankelijk we zingen u eigen volkslied, brada. We op u eigen vragen. Maar u verstaan het is we doen. Want als we lukken de woorden voor een volkslied, dat we de fout bezig jaren. Met alle desma, zei ik terug wat er naar kwaku en jullie zei kom. Hoor boena de edesa metaktide. O de fout bezig jaren. O te wo tronsranamang. O te wo verstaan. Dat dis na akondre pe wo libi pchi abaka. Pe wo libi pchi abaka di o libi pchi abaka ook toe. Pe un nageslag voor taken zo. O tang abaka. O de gwelip de we gwabonyo grong. Dat de et abaka. Sana libi sa wo libi abaka giden. Wan libi pe a mogelijkheid de a kans bigi tak de tronsrafu baka. Nadat na a mogelijkheid sa wo lib giden. O te wo wiki. Lek fa brada Ronnie Karden. O te wo wiki. O te wo pura sribi krosi. A katibo krosi sa we weri. O te wo pureng. O te wo pureng na ons king. O ten wo tro ons srefi. O ten wo de geëmancipeerd. O ten wo Manspasi. Dat na aksi sami abi tap ade disi brada na sisa. Dat na atori aboskopu di miwancha baka sisa helga na brada Ronnie. Di alasma inasrana libi makandra na den brada na safumi di dadoro se kondre. En met takwan leesi ook toe, men neem nog ons maar kwalijk. Sank moto in Srana en ago libi na Holland. Want a welvaart in Holland na een bigis mat sweti na nga brudu chareng. Misref dis donja be pot maandag zijn toe. Voor je bouwdijk a Holland. Dat zij de Srana mannen mag profiteren. De Srana man dape moest op dem kies den schrefi. Dat de ap aandeel in Nederland. En op begi de begi. De biggest mafrok of dati. De ap aandeel en de moest eis de aandeel op. En een woman moest kotegen in zwartje gaan weer naar je land. Of gaan jullie weer in die bomen hangen? En ding moest kon op je den schreef. Mino kon op je den dape. Want de no shimi dape. Me meki wantra udu. Me meki wantra toko. Me gwa Holland wan leisi me libi no mo. Me no sabi mo go wan tweede leisi. Me no taki me no go. Maar me no sabi if mo go. Maar feti dati dape densref mus leifara feti dat. Me no ma yep den nga dati. Mos donja mo tak misani. Dade wiere dape. Maar de nom teka soso di de wan soso den dape. Dade charen waka. E libi nga densrefi onderling. Wan lo soso libi. Lek de sani dip satra day. Pe lezing na makhoor Srana man na makhoor lezing over Manspasi of over Keti Koti of over 1 juli. Want Srana man zijn de Indies voor een kolonisator en een pura katibokrosi ete. Ik gooi opstand daartegen. We njauw schrevi. Ko free ons schrevi. Ko na njauw schrevi moro brada sta. Ko free ons schrevi. En u apwan kondre voor ontwikkel en a kondre dat de karsranang. En ko ontwikkeling. Zodat hij te adefu masragado doro ungwe da u dagado kondre da we luku baka tap sang u libi abaka gedem chimfunu. Da we geniet ape ude want de chimfunu dia buntapo a kondre dis gudu en a gudu nooit moro mus go in anu voor Europa. A gudu mus gebruik voor verbeter atamara voor de gram chimfunu nanga den chimfudeng. Dat mus op sana gudu. En u mus doro een moment pe alla politiek leider e versta asanati. Doro een moment pe alla assemblee mang nanga uma mus versta asanati.